Centraal Orgaan Opvang Asielzoekers. Als je werkt, verdien je geld. Als je werkt, voel je je nuttig. En als je werkt, krijg je waardering. Allemaal belangrijke redenen om aan het werk te gaan. Maar je bent nu in Nederland en werk in Nederland is anders georganiseerd dan in het land waar je vandaan komt. Ik weet er alles van. Ik ben zelf ook een vluchteling geweest die op een gegeven moment op zoek moest gaan naar een baan. In deze video leg ik je uit wat je moet weten over werken in Nederland en het vinden van een baan. Laten we beginnen met wat feiten over werk in Nederland. 1. Nederland kent een lage werkloosheid. Iedereen die wil werken, kan in principe ook werken. Dus als je de Nederlandse taal spreekt, enthousiast bent en er verzorgd uitziet, dan is er meestal wel een baan te vinden. 2. Er zijn verschillende manieren waarop je kunt werken. Veel Nederlanders werken voor een werkgever. Ze zijn dan in loondienst voor bijvoorbeeld een jaar of voor onbepaalde tijd. Er zijn ook veel mensen die via een uitzendbureau of bij een organisatie of bedrijf werken. Dat gebeurt meestal met een flexibel contract. En dan zijn er ook nog de mensen die een eigen bedrijf beginnen als freelancer. Of je start een bedrijf waarvoor je personeel in dienst neemt. 3. Veel mensen werken in Nederland fulltime. Dat is ongeveer zo'n 36 tot 40 uur per week. Maar er zijn ook mensen die minder uren werken. Dat heet parttime. En als Nederlanders werken, ja, dan werken we echt hard. De arbeidsproductiviteit onder Nederlanders is heel hoog. Straks vertel ik nog meer over werken in Nederland. Maar laten we eerst kennis maken met andere nieuwkomers en hoe zij begonnen zijn met werken in Nederland. Ik ben Asrat Afferre. Ik ben in Eritrea geboren, 31 jaar. En in Nederland was mijn doel een buschauffeur te worden en dat heeft me gelukt. Ik heb in Eritrea een bouwopleiding gedaan en daarna ben ik bij een bouwbedrijf terechtgekomen. En daarna vind ik dat gewoon niks voor mij. En toen heb ik een besluit genomen als chauffeur te gaan werken. En ik moest ook voor de kleine vrachtwagen rijbewijs eerst halen. En daarna ging ik een jaar ervaring opdoen met die grote rijbewijs. Ik ben Slaaf, ik ben 33 jaar. Ik ben geboren in Syrië. Ik woon nu 2 jaar samen met mijn man in Nederland. In mijn eigen land, ik was wiskundedocent. Ik heb wiskunde en universiteit gestudeerd. Ik heb echt het slechtste leven in mijn eigen land en onderweg meegemaakt. Ik ben wel gelijk gewoon aan de slag gegaan om hier echt een beter leven te krijgen. Dus mijn doel was een buschauffeur te worden. En ging ik gewoon vanaf dat eerste moment gewoon taal leren en nadenken hoe ik mijn rijbewijs moet halen en wat brengt mij daar naartoe. Ik vind het jammer dat mijn rijbewijs hier niet geldig is. Maar ja, ik had geen andere optie, dus ik moest gewoon opnieuw beginnen. Dat heb ik gewoon gelijk geaccepteerd. Als je hier in Nederland net komt, dan moet je wel jezelf zien als een kind. Zo moet je het zien. En ja, om groot te worden, dan moet je wel heel rustig, stap voor stap komen. Toen ik hier aankwam, ik kwam zonder taal. Ik praat Arabisch, geen Nederlands en een beetje Engels. Als ik wil wiskunde les geven, ik moet goed Nederlands praten en leren. En ook ik moet opleiding leraar doen. En dat kost mij heel veel tijd, ja, en heel veel energie. Ik begon met mijn Nederlands verbeteren en mijn Engels ook verbeteren. Ik begon met mijn netwerk opbouwen. Zo, ik zoek naar mijn mogelijkheid naar andere werk te vinden. Ik heb nu een leuke baan, maar dat ging niet zomaar. In Nederland bestaan verschillende werksectoren. In sommige sectoren is meer werk te vinden dan in andere sectoren. Dit zijn een aantal sectoren waarin nu veel werk is. De IT.
Dat staat voor informatietechnologie. Beroepen die daar binnenvallen zijn bijvoorbeeld programmeurs of systeembeheerders. De zorg. Omdat er steeds meer Nederlanders ouder worden, is de vraag naar zorgpersoneel groot. Zorgberoepen zijn er ook op alle niveaus. Denk aan artsen, verpleegkundigen en medewerkers in de thuiszorg. Wat denk je nou van de bouw? Er moeten ook komende jaren veel nieuwe huizen in Nederland gebouwd worden. Daarom is er grote behoefte aan bouwvakkers, maar ook aan praktisch geschoolde mensen die bestaande woningen energiezuiniger maken met isolatie of zonnepanelen. De techniek. Er is een groot tekort aan technisch personeel in Nederland. Denk aan loodgieters, monteurs, lassers en ingenieurs. Er zijn natuurlijk nog veel meer beroepen. Maar hoe weet je nou welk werk bij jou past? Of er ergens plek voor jou is? Nadat 4 maanden in Nederland was, hoorde ik over een organisatie in Amsterdam. Geef les in programmeren. In Nederland zijn er heel veel vacatures van programmeren. Dat geeft mij meer kans om werk te vinden. Ik begrijp programmering heel goed, omdat ik heb wiskunde gestudeerd in Syrië. Programmering lijkt magisch. Ik hou van programmering. Programmering maakt mij blij. Ik had echt één doel om buschauffeur te worden. Je moet echt de taal kunnen leren. Dat kun je beheersen. Dus dat is de eerste stap. En dat heb ik al begonnen te leren toen ik in Aziz-centrum was. Daar heb ik al begonnen. Ik heb niet gewacht op een officiële school en zo. Ik ging de taal leren, bijvoorbeeld een vrijwilligerswerk te doen. En daarna ook goed op tijd op school te komen en alles doen wat ik moest doen. En daarnaast maak ik ook contact met andere mensen, Nederlandse mensen. Zodat ik ook de taal en de mensen kon leren kennen. Dit alle maak je gewoon en dit geeft je kracht. Ondertussen heb ik ook besloten om €50 per maand te besparen voor mijn rijbewijs. Toen ik 2018 mijn inburger in diploma's heb gehaald en ook mijn rijbewijs bij heb gehaald en daarna was de tijd gewoon te gaan solliciteren. Mijn eerste sollicitatiegesprek en ik was heel nerveus. Ja? In Syrië was anders. Ik heb nooit een sollicitatiegesprek gehad. Ik vind dat sollicitatiegesprek extra spannend. Ik vind het heel moeilijk dat het niet mijn moedertaal is. Mijn Nederlandse vriendin heeft mij geholpen. Zij geeft mij voorbeeld voor vragen voor sollicitatiegesprek. Ineens zie ik een vacature voorbij gaan in de site van een openbaar vervoer RET voor de buschauffeur. Ik heb deze vacature ook mijn coach laten zien. En ik heb haar gevraagd om hulp en ze was zo enthousiast om mij te helpen. Als nieuwkomer is een klein beetje hulp is wel belangrijk. Want anders kom je niet op je doel eigenlijk. Want je bent hier nieuw en alles is voor jou nieuw. Ik vraag mensen of mij te helpen als ik ga naar huisarts. Of als ik ga naar ziekenhuis. Of als ik wil belastingpapier doen. Ook, ja. Ik weet niks over deze dingen. So, altijd ik vraag hun mij te helpen. Ik vraag mensen, ik wil mijn Nederlands verbeteren. So, ik zoek naar andere mensen, ja, die kan helpen mij. Ik ben gaan solliciteren bij de RET. En daarna heb ik te horen gekregen van hun dat ik een aantal selectie moet doen. En dat heb ik ook allemaal gedaan. En gelukkig heb ik ook goed gescoord. Maar er waren ook genoeg kandidaten die beter mij kunnen presenteren op dat moment. En toen kon ik niet aangenomen worden. Dat was een beetje voor mij teleurstellend. Ik wil niet opgeven in het leven. Dus dan ging ik met nieuw energie aan de slag. Ging ik bij Albert Heijn solliciteren als bezorger, omdat ik B-rijbewijs had.
En dat heeft me ook gelukt. En daar heb ik ook 9 maanden gewerkt. Enorm geholpen. En weer het volgende jaar terug bij de RIT. Ik was veel beter met mijn taal en ook met mijn algemene kennis. En nog beter energie. Toen mocht ik aan de slag gaan bij de RIT. Voordat je solliciteert naar een baan, zijn er dingen die je kunt doen om je kansen op een baan te vergroten. Bedenk eerst wat voor werk je wilt en kunt doen. Misschien moet je eerst een opleiding volgen of een eenvoudige baan aannemen voordat je kan doorgroeien naar je droombaan. Als je de Nederlandse taal spreekt, vind je sneller een baan. Nederlands is voor veel nieuwkomers een lastige taal, maar je hebt Nederlands echt nodig. Dus leer, oefen, praat en durf ook fouten te maken. Werkgevers vragen vaak naar diploma's. Laat daarom je diploma's die je al had waarderen, ook als je daar geen documenten meer van hebt. Dat kan bij een internationale diplomawaardering. Maak ook een cv. Dat is een document van maximaal 2 pagina's met een overzicht van je persoonsgegevens, werkervaring, opleidingen en trainingen. En tot slot, doe alvast ervaringen op in de sector waar je wil gaan werken. Bijvoorbeeld door vrijwilligerswerk of een stage te doen. Dan kan je dat ook gelijk op je cv zetten. Dat staat echt mooi. Ben je goed voorbereid? Mooi. Dan ben je klaar om te solliciteren naar een baan. Dat solliciteren verloopt meestal zo. 1. Je leest of hoort dat een bedrijf of een organisatie een nieuwe werknemer zoekt. Daar kom je bijvoorbeeld achter via de vacaturewebsites zoals de Nationale Vacaturebank, Indeed of LinkedIn. Maar veel mensen vinden ook een baan via hun eigen netwerk. Vertel dus aan al je contacten in Nederland dat je een baan zoekt. Ook kun je om hulp vragen bij de organisaties zoals de Refugee Talent Hub, UAF of Vluchtelingenwerk. 2. Je schrijft een sollicitatiebrief naar het bedrijf of de organisatie waar je wil gaan werken. In die brief staat waarom je de baan zo graag wil en waarom je er geschikt voor bent. Naast de sollicitatiebrief stuur je ook een cv en dat gaat meestal per e-mail. 3. Als een werkgever enthousiast wordt van je brief en je cv, dan nodigt de werkgever je uit voor 1 of meerdere sollicitatiegesprekken. Daarin worden vragen aan je gesteld en dan kan je nog eens vertellen waarom jij de geschikte kandidaat bent voor die ene baan. Zo'n sollicitatiegesprek kan best spannend zijn. Bereid je daarom goed voor. Wees op tijd, geef een stevige handdruk en zie er verzorgd uit en laat zien dat jij die baan heel graag wil hebben. 4. Als de gesprekken goed zijn verlopen, maak je afspraken over de arbeidsvoorwaarden en teken je een contract. Je kan beginnen aan je nieuwe baan. Helaas zijn er veel mensen die worden afgewezen tijdens een sollicitatietraject. Laat je daardoor niet ontmoedigen en blijf het proberen. En wat als het je wel lukt? Hoe is het voor een nieuwkomer om te starten met werk in Nederland? Het is niet makkelijk om bij een nieuwe werk te gaan beginnen. Want je moet alles even opnieuw leren kennen en kennis maken, zeg maar. Ik ben als persoon bijvoorbeeld, als Eritrees, een beetje terughoudend. En ik geef niet gelijk alles. Soms denk ik, was het goed om te delen of niet, weet je wat. En anderen gewoon bijvoorbeeld aankijken. Dat zijn wij niet aangewend. Dus bij ons, we zijn zo opgevoed. Als je iemand gewoon zo aankijkt, dan lijkt het dat je minder heeft hem gerespecteerd, zeg maar. Vandaar kijken wij af en toe gewoon naar beneden, terwijl wij aan het praten zijn. En dat is hier in Nederland niet goed. Dan moet je iemand echt aankijken. En om dat vertrouwen te krijgen en voelt het ook dat je gewoon eerlijk praat. In Nederland zijn mensen heel direct. Alle dingen is anders. De taal anders, de eten anders, de wetten is anders. En ook ik moet mijn netwerkrelatie opbouwen. Ja?
So ja, het was heel moeilijk, maar ja, step by step. Ik doe heel veel vrijwilliger werk met andere mensen, met Voedselbank. Of ook ik doe in Choir, zingen met de groep Choir hier in Delft. Ja, en ik ontmoet heel veel mensen daar. Ik vind het zo mooi als buschauffeur te zijn als ik, ja, bijvoorbeeld, je bent gewoon door heel de stad gewoon te rijden en je geniet van alles. En je geniet ook van die mensen, want ja, je zegt goedemorgen met glimlach en krijg je ook dat terug. En dat vind ik echt prachtig. En als ik iemand heeft geholpen bijvoorbeeld die verdwenen is, die van mij hulp nodig heeft, dan als ik dat doe, dan voel ik me ook echt goed. En nog ook als kinderen naar mij zwaaien, dat vind ik echt al het beste. Ik ben gelukkig in Nederland. Ik ben niet rijke vrouw, maar ik heb heel veel goede relatie met andere mensen en ik heb een rijke leven. Hoe je met elkaar omgaat en wat de normen en waarden zijn in een bedrijf of een organisatie wordt ook de werkcultuur genoemd. Iedere sector en ieder bedrijf kent zijn eigen werkcultuur. In de bouw gaan mensen anders met elkaar om dan bijvoorbeeld in een advocatenkantoor. Toch zijn er ook overeenkomsten die je overal in Nederland terugziet. Zo is op tijd komen heel belangrijk. Nederlanders zien graag dat je op tijd bent voor een afspraak. Kun je een dag niet werken of haal je je afgesproken deadline niet, dan vertel je dat ruim van tevoren. Ook zijn Nederlanders direct en open. Ze geven feedback aan collega's en verwachten hetzelfde terug. Als je het ergens niet mee eens bent, mag je dat zeggen, zelfs tegen je baas. En tot slot kijken Nederlanders elkaar in de ogen aan als ze met elkaar praten. Dat wordt gezien als een teken van beleefdheid en betrouwbaarheid. Ik hoop dat al deze weetjes jou van pas gaan komen. Ik wens jullie alvast heel veel succes en plezier met werken in Nederland. Of zoals wij in Nederland zeggen, werk ze. Mijn boodschap voor de nieuwkomers is nooit opgeven. Mijn vader zei altijd, geef nooit op. En dat heb ik aardig meegenomen. En dat geef ik ook aan jullie toe. En verder ja, maak je keuze goed en blijf werken. Je bent hier nu, word niet verlegen, altijd vragen en werk ze. Centraal Orgaan Opvang Asielzoekers.